Apple 20 watt power adapter, USB-C aansluiting, snellader iPhone, wit. Originele snellader iPhone van Apple. Perfect voor al je Apple toestellen. Met deze Apple adapter kun je jouw toestellen snel opladen tot en met 20 watt. Deze oplader ondersteunt namelijk snelladen. Wanneer de iPhone of iPad ook beschikt over deze technologie, zal i3 zo snel vol zitten. Wat betekent dat je iPhone na 30 minuten nagenoeg vol zit. Deze oplader is dus de ideale oplossing voor iedereen die niet graag met een lege telefoon zit. Met een USB-C naar USB-C kabel gebruik je deze oplader ook voor iPad Pro, je nieuwe iPad Air en iPad Mini. Beste geschikt voor iPhone-modellen: iPhone 15 serie, iPhone 14 serie, iPhone 13 serie, iPhone 12 serie, iPhone 11 serie, iPhone X serie, iPhone SE 2 generatie, iPhone 8 serie. iPad-modellen: iPad Pro 12.8 inch, alle generaties, iPad Pro 11 inch, 1E en 2 generatie, iPad Pro 10.5 inch, iPad Air 3E en 4E generatie, iPad 8th generation, 7th generation, iPad Mini 5th generation. Let op, wordt geleverd zonder kabel. Bestel via de link in de videobeschrijving.